Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de hotels vol zitten tijdens Curaçao North Sea Jazz 2024. Het festival is gisteren geopend met een concert van Candy Dulfer bij Cura Hollanda. Maar vanavond, morgen en overmorgen zijn alle activiteiten bij het World Trade Center. En de hotels zitten vol op Curaçao. Dat heeft de directeur van organisatie Chata laten weten, mevrouw Anoushka Kova. De hotels zitten tussen de 90 en 100% vol. En dat is natuurlijk heel goed nieuws. Sommige hotels zitten vol omdat ze de artiesten sponsoren, maar de meeste zitten vol vanwege de hoeveelheid toeristen. En dat is positief nieuws, benadrukt Chata. Nader onderzoek, sterfgeval CMC. Gisteren stonden 2 partijen voor de rechter. Het gaat aan de ene kant om het ziekenhuis, aan de andere kant om de familie van een vrouw die in maart 2020 is overleden. Het gaat om mevrouw Engelhart, die is overleden na het indienen van een injectie. En volgens haar familie, vooral haar zoon, zou er sprake zijn van een injectie die fataal zou zijn geweest en die nooit had mogen worden gegeven. Tijdens de zitting stonden de partijen tegenover elkaar en is uiteindelijk bepaald dat er een derde laboratorium zal worden ingeschakeld om te onderzoeken wat er daadwerkelijk in de vloeistof en in de injectie zat die bij het slachtoffer werd gebruikt. Alleen op die manier kunnen beide partijen vrede hebben met deze zaak. Het gaat om het feit dat bij een onderzoek bleek dat er calciumchloride in de injectie zat en dat die vrouw daardoor is overleden. Maar om welke hoeveelheid het gaat, dat wordt nog betwist door beide partijen. De beide partijen zijn overeengekomen dat ze over 2 weken samenkomen om te zien welke oplossing ze hebben bereikt. De leider van de PNP gaat het parlement in. Het heeft even geduurd, veel overleg binnen de Groene Partij, maar nu is duidelijk dat Roetmilda Larmonie-Cecilia het parlement ingaat. Dat betekent dat de huidige parlementariër Elvin Gerard haar adviseur wordt, dus zich terugtrekt uit het parlement. Hij doet dat ook wegens gezondheidsredenen. En Roetmilda Larmonie-Cecilia wil in het parlement actief zijn in de komende 7 maanden tot de verkiezingen. En dat zal ze doen met de parlementariërs Sheldry Osippa en Gwendol Mercelina. Wanneer het zich precies gaat afspelen is nog niet duidelijk. Eerst moet Gerard een brief sturen naar het parlement. Positieve ontwikkelingen doorzetten, dat heeft Zita Jezus Leitu laten weten. Ze heeft een speciale video opgenomen om te laten weten dat wat haar betreft de positieve ontwikkelingen die in het ministerie van Economische Ontwikkeling zijn ingezet, denk onder meer aan de ontwikkeling van het toerisme, doorgezet moeten worden, zegt Jezus Leitu. Zij mag een minister aanleveren voor de komende periode in de coalitie met de MFK en KEM. En ze heeft dan het ministerie van Economische Ontwikkeling. Eerder had ze al aangegeven dat in overleg met de MFK en de KEM volgens haar de volgende punten van groot belang zijn: integriteit, transparantie en communicatie met het volk. Mooie eilanden, maar veel uitdagingen. Dat is in het kort de samenvatting van een videoboodschap die de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties, Zsolt Szabó, heeft opgenomen na zijn bezoek aan Aruba, Curaçao en Bonaire. Hij heeft prachtige eilanden gezien, maar ook grote uitdagingen als het gaat om economische ontwikkelingen. In de boodschap benadrukt hij het belang van goed bestuur, solide financieel beleid en zelfredzaamheid. Zonder die punten en zonder een heldere politieke visie zullen de eilanden weinig vooruitgang boeken, aldus Szabó. Later in deze uitzending kunt u de hele video zien. Club 17 wil de komende generaties beschermen. Gisteren was er een bijeenkomst van Club 17 tijdens een feestelijke zomerbijeenkomst. Het doel van deze organisatie om te zorgen dat er minder afval met plastic flesjes op Curaçao ontstaat. En daardoor was het streven om 500.000 flesjes te besparen. En nu werd met trots aangekondigd dat er in slechts 3 maanden tijd maar liefst 605.000 eenmalige plastic flesjes zijn bespaard dankzij gezamenlijke inspanningen. Het gaat erom dat mensen niet voor elke keer als ze water drinken een plastic flesje gebruiken, maar dat op een meer duurzame manier doen. Onder meer met een hervulbare fles. En gisteren was de lancering van de officiële Club 17 Curaçao Water Bottle,
Maar het gaat ook om de bevolking van Curaçao bewust te laten zijn dat ze niet zomaar plastic eventjes moeten gebruiken, eenmalig en dan moeten weggooien. Er zijn duurzamere manieren. CMC trots op operatie, dat heeft het Curaçao Medical Center gisteren laten weten. Er is een bijzondere operatie uitgevoerd, namelijk een hartablatieprocedure. En dat is uitgevoerd in het CEC, in het CAT-lab. En dat staat voor Hartkatheterisatie Laboratorium. En het is de eerste keer in de regio dat een dergelijke operatie wordt uitgevoerd. Het gaat erom dat mensen die een last hebben van hun hart op deze manier geholpen kunnen worden en niet meer naar het buitenland hoeven gaan. Het CMC is trots op de operatie en laat weten dat ze verder gaan met innovatie en het uitvoeren van dergelijke belangrijke operaties. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want daar zijn ze klaar met hertellen. Er waren verkiezingen 19 augustus. En deze week is besloten dat er sommige districten zou moeten worden herteld. Dus dat alle stembiljetten die binnen waren gekomen opnieuw geteld moeten worden. Het is voor verschillende stemdistricten gebeurd. En dat kwam nadat, als bij een controle bijvoorbeeld iets naar voren komt wat erop kan duiden dat er mogelijk verkeerd geteld is, dan moet alles opnieuw geteld worden. En dat is dus op maandag, dinsdag, woensdag gedaan. Gisteravond tot 12 uur waren ze nog bezig. Toen men klaar was, zei men, nu nemen we even rust, want vanmiddag om 1 uur komt dan de officiële uitslag van de hertelling. En daarmee komt de officiële uitslag van de verkiezingen. De stemmen zijn al natuurlijk gepresenteerd. Het aantal zetels dat eraan gelinkt is ook al bekendgemaakt. Maar in sommige gevallen ging het echt om 20, 30 stemmen of een partij wel of niet nog een extra zetel zou hebben. Vooral in het geval van de UP-party. Of de hertelling gevolgen heeft, dat horen we vanmiddag om 1 uur. En morgen in Extra Journaal hoort u het zeker. Dan gaan we naar de video van de staatssecretaris Zsolt Sabon. Hij was dus voor het eerst als staatssecretaris op Curaçao, Aruba en Bonaire. En behalve een interview met Extra heeft hij ook een eigen video opgenomen waarin hij terugblikt op zijn bezoek. En daar gaan we nu naar kijken. Recent bezocht ik als staatssecretaris Koninkrijksrelaties de eilanden Aruba, Bonaire en Curaçao. Prachtige eilanden die deel uitmaken van ons koninkrijk. Maar ook eilanden met grote uitdagingen als het gaat om economische ontwikkeling. Zo was de helft van mijn afspraken gericht op verkennen van kansen voor de economie door gesprekken te voeren met ondernemers. De andere helft heb ik besteed aan kennismaking met politiek en bestuur op de eilanden. Wat er nodig is een politieke visie vanuit Nederland over hoe we de eilanden kunnen ondersteunen om meer economisch zelfredzaam te worden. Voorwaarde voor die zelfredzaamheid is goed bestuur en solide financieel beleid. De komende jaren zal het beleid van de Nederlandse regering daarom bestaan uit 3 pijlers. Goed bestuur, solide financieel beleid
en economische zelfredzaamheid. Als het gaat om die economische zelfredzaamheid, dan zie ik dat de toeristische sector wel goed loopt. Maar ook in die sector zit meer potentie dan nu wordt benut. Ook liggen er belangrijke kansen voor de energiesector. Dit zag ik bijvoorbeeld in de Curaçaose haven. De landbouwsector is helaas verwaarloosd. Voedsel wordt voor een belangrijk deel geïmporteerd. Hierdoor kost dus een liter melk in de supermarkt rond de €3,50 en een kilo sperziebonen zelfs €16. Prijzen die in Nederland ongekend zijn en voor de eilandbewoners grote dagelijkse last. En het kan anders als er ingezet wordt op innovaties in de landbouw en veeteelt. En dat dit mogelijk is, heb ik gezien op de plekken waar gebruik wordt gemaakt van slimme innovaties. Zo ben ik bij een kweker langs geweest op Aruba, die buiten in de hitte sla kweekte van hoge kwaliteit. Het kan dus wel. Maar voorwaarde is ook goed onderwijs, waardoor meer hoger opgeleiden bij kunnen dragen aan de economische ontwikkelingen op de eilanden. In Nederland worden wel eens vraagtekens gezet bij de toekomst van de eilanden. En terecht, aangezien je zonder de heldere politieke visie op de drie-eenheid, goed bestuur, solide financieel beleid en zelfredzaamheid weinig vooruitgang zult boeken. En dan naar Venezuela, want daar was een demonstratie van de oppositie tegen de verkiezingsuitslag. En tegelijkertijd was er ook een manifestatie van president Maduro, die de verkiezingsoverwinning vierde. En daarmee waren er dus twee grote manifestaties in het land en die staan lijnrecht tegenover elkaar. President Maduro zegt dat een maand na de overwinning van het Venezolaanse volk tegen fascistische stromingen de vrede opnieuw heeft gezegevierd. De oppositie zegt van wij zijn helemaal geen oppositie, wij zijn de regering, want president Maduro heeft de overwinning gestolen. En daarmee staat het land lijnrecht tegenover elkaar. Er is veel angst omdat sommige oppositieleden dreigen gearresteerd te worden. Ook het feit dat de oppositieleider Maria Corina Machado in een zwarte trui vermomd was. En pas toen ze op een vrachtwagen klom was voor iedereen duidelijk om wie het ging. Het zijn gespannen tijden al daar. Maar volgens president Maduro moet vooral de buitenwereld zich er niet mee bezighouden. We eisen dat de wereld zich niet bemoeit met de interne aangelegenheden van Venezuela. Dat gebeurt wel, want de Verenigde Staten, de Europese Unie en verschillende Latijns-Amerikaanse landen hebben al laten weten dat ze de verkiezingsuitslag niet erkennen. Dit wordt vervolgd en daar houden we u van op de hoogte. En we zijn aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens, dag.